Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 6 juli. Natuurliefhebbers zijn opgewonden. Voor het eerst broedt nu een visarendpaardje in de Zeeuwse delta. Ze hebben nu maximaal 3 jongen als alle eieren uitgekomen zijn. Ze zijn nog net niet te zien omdat ze nog een beetje te klein zijn. Maar ja, de tijd zal het uit moeten wijzen of er ook echt 3 zijn. Ja. 3 kuikens of niet, het feit dat de visarenden hier op de slikken van de Heen bij de Philipsdam broeden is al spectaculair. Voor Zeeland zeker, maar ook op landelijke schaal hoor. Want we hebben eigenlijk maar 5 paar in Nederland momenteel. Waarvan het meeste in de Biesbos zit. En dit is voor Zeeland het allereerste paardje ooit. Dus het eerste broedgeval. Dus dat is heel bijzonder. Ja. Dat de nieuwe broedpaal door de vogels is uitverkoren voor een nest is een grote verrassing. En een nest betekent ook dat het natuurgebied in topconditie is. Ja, trots. Als natuurbeheerder ben je trots dat je gebied uitgekozen wordt door zo'n toppredator eigenlijk. Ze staan bovenaan de voedselketen. Ja, dat is ontzettend gaaf. Over ongeveer 5 weken vliegen de jonge visarenden uit. De Loskade in Middelburg is misschien al een plaatje op zich, maar dit weekend zeker. Meer dan 40 historische schepen zijn aangemeerd. Het zijn vracht- en werkschepen. Maandag vertrekt de vloot voor een vaartocht van 1000 kilometer. De Erfgoedtour, die door alle provincies gaat. Het is allemaal naar aanleiding van het 50-jarig bestaan van de Landelijke Vereniging tot Behoud van het Historisch Bedrijfsvoertuig. In heel Nederland worden voor de 20ste keer nachtvlinders geteld. Zo ook in Seroskerke op Walcheren, waar gisteravond een val is neergezet. Vanwege het slechte weer werd er niet veel van verwacht, maar goed nieuws. Het valt me 100% mee, want bij het weer, bij die wind en bij de regen vannacht zitten er behoorlijk veel vlinders in. En ook veel soorten. Zoals de zuidelijke grasuil, of wat denkt u van de bessentakvlinder? Door ze te tellen krijgen gemeenten een beter beeld van de biodiversiteit. En buitenom dat moet de nachtvlinder niet onderschat worden. Dat is heel belangrijk ook voor verstuiving. Hè? Dat vergeten de mensen misschien wel eens een keertje. Maar er zijn nectar nodig, dus de mensen, de meeste dan toch. Ze worden niet alleen geteld, maar ook geregistreerd. De resultaten belanden vervolgens bij de Vlinderstichting en die maakt een rapport. Van alle vlinders die in Zeeland gevangen zijn. En dat is hartstikke leuk, hè? Pieter heeft al decennia lang een fascinatie voor nachtvlinders. En mocht u nog op zoek zijn naar een nieuwe hobby, wees dan gewaarschuwd. Ja, ik adviseer u om er niet aan te beginnen, want het is verslavend. Het gaat over het algemeen slecht met de vlinders in Zeeland. Maar deze telling in Seroskerke wordt bestempeld als een succes. Het ziet er heel goed uit, heel goed uit. Ja, ik ben heel content. Ja. U bent een tevreden man? Ja, ik ben niet voor niks door hier gekomen. Zon, muziek en een drankje in de hand. Het is een feestje op festival De Ballade in Terneuzen. Het is klein, het is Terneuzen, je kan op de fiets. Je ontmoet leuke mensen, mensen die je al lang niet hebt gezien. En goede line-up. Bezoekers staan wel voor een dilemma, want tijdens 2 optredens zal het Nederlandse elftal ook voetballen. Ik ben er in ieder geval klaar voor en ga even kijken of er nog meer oranje fans rondlopen. Ik had mijn oranje broek al aan en tot mijn verrassing kregen we ook nog een shirtje erop met een logo aan de achterkant. Kijk. Zeeuws-Vlaanderen, dus geweldig. Vond ik dubbel op, hè. Wat gaat u doen? Voetbal kijken of van de muziek genieten? Ik denk allebei. De La Marghetta's, dan gaat het wringen, want die wil ik toch wel heel graag zien. Als ik het goed begrepen heb, staan er bij de optredens bij de podia, of podium daar, staan schermen waarop we de voetbal kunnen volgen. Dus ik denk dat het 2 vliegen in 1 klap wordt. Michael Harte, organisator van het festival en frontman van de La Marghetta's, denkt dat mensen wel een beetje afgeleid zullen zijn, maar het kan ook heel goed uitpakken. Als ze winnen, dan denk ik dat het ook echt iets heel leuks kan zijn, zeg maar. Echt een groot feest met 6000 man, een overwinning kan vieren is ook leuk. En mocht het een teleurstellende uitslag worden voor Nederland, dan kunnen de fans zich altijd nog onderdompelen in de muziek. Het Schouws elftal speelde vanmiddag in Bruinisse tegen NEC uit Nijmegen. De Eredivisieclub was op bezoek in Bruinisse vanwege een oefenwedstrijd in voorbereiding op een nieuw Eredivisie-seizoen. Dit is de beginfase.
Een kans voor Olden Larsen. En keeper Mike Bakker tikt de bal over het doel. Dit is de keeper van NEC. Rijk Jansen komt uit Goes. En hij ziet dat zijn ploeg na een half uur spelen op voorsprong gaat komen. Het Schouwse elftal heeft tot dan toe de zaakjes goed op orde. Maar hier capituleert het toch Luc Nieuwenhuis met de eerste treffer van de dag. Dan komt in de rust een van de bekendste spelers het veld in. Lasse Schöne. En onder aanvoering van hem gaat het beter lopen bij NEC. Dit is de 0-2 van Olden Larsen. En waar het Schouwse elftal voor rust maar 1 goal moest slikken, gaat het na de onderbreking wat harder. Dit is opnieuw Olden Larsen met de derde treffer van NEC. En in het slot van de wedstrijd komen daar nog 2 treffers bij. Dit is Mees Hoedemakers. En de laatste treffer gaat op naam komen van Sami Ouaissa. Hier tikt hij hem binnen. Het Schouwse elftal verliest met 0-5 van NEC. We begonnen dit weekend met veel bewolking en regen. En nadat het front was gepasseerd kwam er steeds meer wind te staan. En het werd vervolgens ook echt onstuimig in Zeeland met een harde tot bijna stormachtige wind uit het zuidwesten en zware windstoten tot 70, 80 km per uur. En ook verder landinwaarts stond er een krachtige zuidwestenwind. Maar in de loop van de middag nam de wind geleidelijk af en werd het ook droog, kwam de zon geregeld tevoorschijn en hadden we hooguit nog een enkele lichte bui. Morgen wordt de dag wisselend bewolkt en we krijgen te maken met enkele buien, af en toe zon en een temperatuur tussen 17 en 19 graden. De zuidwestenwind is daarbij matig tot vrij krachtig. Maandag wordt het wat warmer en loopt het kwik op tot 21 graden. Maar dinsdag kan het wel 24 à 25 graden worden. En we hebben daarbij vrij zonnig weer. Wel volgen er later op dinsdag enkele regen- en onweersbuien. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.